Neemt gij, stoere cowboy. De stoere cowboy, Johannes Petrus. Deze lieftallige dame tot uw wettige echtgenoot. Nou ja, natuurlijk. Ja, dat dacht ik al natuurlijk, die sloerie. Ja, neemt gij, blondine, deze cowboy tot uw wettige echtgenoot. Nee, ik vind hem vies en hij heeft een baard en hij stinkt naar zweet en zaad. Jongen. Oké, dan ga ik maar weer. Jongen, helemaal vanaf Texas op mijn paard hierheen gereden. Ja, godverdomme. Nou hebben we nog geen bier. Jongen.